Goedendag, mijn naam is Rob van Wel van Electroshop.nl en ik laat u nu zien hoe een FA6003, oftewel een opbouw RJ45 CAT6 doos aan kunt sluiten. Ik heb er hier, zoals gezegd, de FA6003. Moet eerst even het zakje open snijden. Dit is het doosje, dit is de invoer, dit is de RJ45 aansluiting. Kun je makkelijk openmaken, kwestie van knijpen en hij gaat open. Hier zie je het aansluitblokje, er zitten twee schroefjes in om hem te bevestigen. Er zit een aansluitblokje in zoals je ziet. Daarvoor heb je een dogtool benodigd om hem aan te kunnen sluiten. Een dogtool is niks anders dan een stukje gereedschap. In het zakje zitten verder een dubbelzijdige kleefband, kun je hem zo tegen de muur aanplakken. Er zit verder rest een manual in. Hoe dat je hem aan moet sluiten met fotootjes. Zit er allemaal netjes bij. Op het zakje staat de pen. Op welke pin de draad moet komen. Gebruiken we hier gewoon de T568B, dat is de meest toegepaste uitvoering. Dus je ziet het, pin 1 is wit-oranje, pin 2 is oranje, pin 3 is wit-groen, pin 4 is blauw, pin 5 is wit-blauw, pin 6 is groen, pin 7 is wit-bruin en pin 8 is bruin. Gaan we eerst even het kabeltje aanstrippen. Nou, dat hoeft niet zo geweldig lang aangestript te worden. Kijk, ik gebruik daar gewoon een coax-strippertje voor. Dan snij ik hem eventjes in. Haal hem eruit. Haal hem even iets uit elkaar. Want ik gebruik hier een kabeltje. Een UTP CAT6 met adersplitter. Nou, die zit hier in het midden zit die adersplitter om het uit elkaar te houden. Die knippen we een beetje. Die knippen we af. Nou, dan zie je hier de nummering. Kun je zien, dus 28, 17, 46 en 35. Houden we de kabel even op maat, zo ongeveer als we denken dat die moet. Nou, de blauwe moet vooraan, de bruine achteraan. Op het zakje stond hoe dat het zou moeten. En dat is pin 1, daar moet wit-oranje op. Dus pin 1 die zit er hier op, dit naast 7. Pin 1 is wit-oranje. Doe hem niet te veel uit elkaar draaien, die twisting moet er zoveel mogelijk in blijven zitten. Krijgen we hier op pin 1 wit-oranje en pin 2 oranje. Dan hebben we daar een dogtoeltje voor. En die dogtoel die snijdt ook gelijk. Dus als je het verkeerd omhoudt, dan kun je weer opnieuw beginnen. Want dan knip je aan de verkeerde kant af. Gewoon een kwestie van nu die tangen goed opzetten. En dat is een kwestie van doordrukken. En met de eerste twee erop zitten, krijgen we de volgende, dat is 7-8. 7-8, dat is wit, bruin en bruin. Acht is bruin. En 7 is wit, bruin. Laat die twisting zoveel mogelijk erin zitten. Alleen maar voor de demping. Om zoveel mogelijk te voorkomen dat we de spek zoveel mogelijk behouden. Kijk, let op met het mesje. Want die knipt. Je zet hem erop. Duwt hem erin.
En hij knipt hem automatisch af. Nou krijgen we pin 3 en 6. Pin 3 is wit-oranje. Even kijken hoor. Pin 4, 5 is blauw en wit-blauw. 4 is blauw en 5 is wit-blauw. Moet even goed opletten. Vijf is wit-blauw. Vijf is rechtsonder. Wit-blauw krijgen we deze. Pin 4 is blauw. Nou, de laatste twee. 3 en 6. Dus wit. Hoe zeg ik? 3 en 6. Drie is wit-groen. En 6 is groen. Gaan we even kijken of die goed aan is gesloten. Dan kunnen we visueel controleren of dat we het goed gedaan hebben. Kijk. Je ziet dat hij onderaan zit in de aansluiting. Hij zit aan de andere kant ook in de aansluiting. Dan kun je eventueel dubbelzijdige plakband erop plakken. En dan er zit nog een tie-rapje bij de stick hieronder door en dan maak je hem vast. En dan is het gewoon een kwestie van sluiten. En klaar is de verbinding. Als je een netwerkje thuis maakt, doe je dit aan beide zijden. Is het altijd goed. Dan kun je een petskabel tussen stoppen tussen je router en je computer. En dan werkt het gegarandeerd 100%. Nou, je ziet hoeveel tijd dat we nodig hebben gehad. Praktisch niks. Dus, en dit is een enkele. We hebben ze ook in een dubbele uitvoering. Kan voor CAT 5 en dat kan voor CAT 6.